Hier op de Maasvlakte bij Rotterdam zijn super oude vondsten gedaan. Hyena-keutels, mammoetkiezen, zelfs vuistbijlen van meer dan 50.000 jaar oud uit de tijd van de Neandertalers. Hoe komen die hier? Het zand van het strand is opgezogen van de Noordzeebodem. En tijdens de ijstijden lag de Noordzee droog. Het was land, doggerland noemen archeologen het. En daar woonden dieren en mensen. En de botten van die dieren en de gereedschappen van die mensen, die zijn met het zand op het strand terechtgekomen. Kijk, hier liggen al die vuistbijlen van de Maasvlakte in het Rijksmuseum van Oudheden in Leiden. Vuistbijlen, dat waren de multitools van de Neandertalers. Daar deden ze van alles mee. Groenten snijden, hout bewerken, zelfs vuur maken. Superhandige dingen dus. En die Neandertalers, die waren ook heel handig. Want zo'n vuistbijl maken, dat is nog best wel een werkje. Kijk maar. Nou, als je een vuistbijl wil gaan maken, en het is hartstikke leuk, dus dat gaan we nu even doen, dan heb je eerst een grote scherf nodig. En die grote scherf die halen we van een heel groot stuk vuursteen. Dat is dit blok. Nou, dat kun je natuurlijk niet zomaar met je blote handen doen, dus daar hebben we werktuigen voor nodig. En die grote scherf halen we eraf met een hele grote, zware hamersteen. Zoiets als dit. Dus één grote klap. Hebben we die scherf er 1 keer af. Dan gaan we met andere gereedschappen, kleinere, lichtere gereedschappen, gaan we hem verder bijwerken tot een vuistbijl. Nou, dus heb je bijvoorbeeld kleinere hamersteentjes. En in dit geval een geweihamer. Je kunt ook bot gebruiken, dat werkt ook heel goed. Maar eerst dus die grote klap van het grote blok. En dat gaan we hier doen. Hij is zo lang, hè? Dus dat is groot zat voor een klein vuistbijltje. En dan ga ik hem zo meteen hier raken en dan komt er 1 grote scherf vanaf. En dat wordt de vuistbijl. Als we die scherf willen afslaan, dan moeten we er heel goed op letten dat de hoek goed is. En dan gaat het om de hoek van het platform hier, naar de plek waar de scherf afgaat. Dus die moet kleiner zijn dan 90 graden. Nou, dat is die netjes. Tweede belangrijke hoek is, hoe ga ik de steen raken? Als ik hem zo recht raak, dan gaat de scherf er niet mooi vanaf. Ik moet hem onder een hoekje raken. Dus ongeveer zo als mijn vingers staan. Dus ik ga hem zo raken en dan komt zo de scherf eraf. Nou, hij heeft het mooi gedaan. Mooie grote scherf. Dat wordt onze vuistbijl. Nou, nu die scherf zo vast heb, zie ik wel dat er een paar barstjes doorheen lopen. Dus misschien gebeuren er straks wat gekke dingen, maar dat merken we dan vanzelf wel. Eerst dus deze scherf om deze dikte uit te dunnen. Nou, we schaven hem even af. Want dat is een heel scherp randje vuursteen, dat kan geen klappen opvangen. Hè? Dan brokkelt het alleen maar af. En nu op die stevige rand, daar ga ik met mijn geweihamer even wat scherfjes afslaan. Daar zit ook een barstje. Nou, hier kan ik niet meer verder. Dus we gaan nu eventjes overal langs de rand van de vuursteen gaan we scherf afslaan en hem steeds uitdunnen. Maar eerst dus steeds stevige randen bouwen. Hoekjes goed.
Het voordeel van het gebruik van de gewijhamer is dat je vrij lange, dunne scherven af kunt slaan. En dus dat je, als de basisvorm 1 keer goed is, dat je hem heel mooi gelijkmatig af kunt pellen. De steen gebruik je meer voor de grote stukken. Nou, ik heb net een hele serie van dit soort scherven afgeslagen, hè. Heel dun, scherp. En die komen net zo over het midden. En nu is de vorm begint erin te komen en de dikte is ook ongeveer goed. Ik ga nog even verder met verder bewerken, tot de volgende fase. Zo, nou, hij is klaar. En er zijn dus een paar dingen waar je aan moet denken, want het ziet er misschien makkelijk uit, maar dat is het niet altijd. Die hoeken zijn dus heel belangrijk. We hebben al een paar keer genoemd, maar je moet dus altijd even goed schuren. En dan sla je onder ongeveer zo'n hoek sla je dan op de rand. Dus de snijrand is je platform geworden. En je moet denken aan je werktuigen. Dus geen grote zware stenen gebruiken, kleine lichte hamersteentjes voor dit soort kleine scherfjes. En een gewijhamer om hem af te maken. Nou, heel veel succes. Het is heel leuk om te doen, maar niet verdrietig zijn als het de eerste keer niet lukt.